Good day. Goedemiddag. Hyvää iltapäivää. 下午好. Buenas tardes. Goedemiddag. Hoi, ik ben Pieter en ik ben accountmanager bij SGS. En wij doen bij Alphen de transformatorstations verkopen. Dat doen we normaal in het Nederland. En we staan hier speciaal op de beurs om ook de stations in het buitenland te gaan verkopen. Dus kom langs, wij kunnen u ontvangen. Hoi, ik ben Rick. Vandaag presenteren we op de Smart E onze energieopslagsystemen voor de Europese markt. Good afternoon. My name is Daqiang Guo. I work for Alphen for 5 years. I'm part of the team of strategy purchasing. Very happy to be in this fair because I meet my suppliers and also customers. Very excited to join this exhibition in Germany and to see the latest market developments. Hi, I'm Sydney. Very excited to be here at Smart E. I am sales manager for ESS, Energy Storage Solutions. It's a wonderful day. We've met some new wonderful people. And that's awesome because we can showcase what we do and how we do it and how to integrate it into the other solutions we offer, like our smart grid solutions and our chargers. So far, a very good day. Very excited to be here. Welkom op de Smarter E. Wij zijn hier met Alphen met onze prachtige laadpalen, waaronder de Twin 5 Plus, onze nieuwe aanvulling voor het publieke laden. Hey, mijn naam is Rob van Gorre, Sales Manager voor België. We zijn hier op de e-Smarter beurs en we hebben hier ook onze nieuwe DC-charger staan die zich uitstekend leent voor het business segment. Buenas tardes, mi nombre es Francisco Pérez Martínez y llevo trabajando para Alphen desde hace 2 meses como Sales Manager para los Battery Energy Storage System en España y Portugal. Iltapäivää. Oski Toni. Münchenin messuilla ollaan näyttelemässä Alphenin tuotteita ja mun osa-alueena on tää puistomuuntamot, mitä rakennetaan vähän eri lailla Suomessa kuin Hollannissa, mutta tuttuja kapisteita.